Ik moet vaak op de zijkanten passeren, dus dat ik maar aan één kant eroverheen ga. Zowel met de motor als met de terpadentrailer. Zo'n soort drompel had je lang in Noordwouden en die wie net maar goed fatsoen oorheen te rijden, zei vannaam Klaas Nieuwenhuis van het tuincentrum. En Mieke, die oploopcilinders die in die oplooprem zitten, die knappen steeds. Doordat die aanhangers beladen zijn met nogal wat gewicht, gaat die ene keer heel snel naar voren en dan meteen trekt hij weer uit. En die cilinders die knappen dan. Dus we hebben nu op het moment al 3 cilinders die kapot gegaan zijn. En toch iedere keer spreek je weer over 140, 150 euro wat weer vervangen moet worden. En ja, heel nuver, de drompel is poorter. Voor de tweede keer. Ja, de drempel in zijn totaliteit hebben we niet weer terug. Hij is wel voor het helle, toch? Ian die er net zo blieb, maar wie is het maar zeggen. Ja, hij is gedemonteerd, ja, klopt. Teruggaand verkeer en verkeer van boeten uit had de lijst van. Nijbouwwiek de stelling wil graag dat de auto's stadiger rieden, want Harrenberg had hier de dik oorstekken. Ja, de drompel de bezig dan ik net zo wies, maar dus hadden ze zelfs wat bedacht. Dat is nog heel geheim en er is zelfs patent op onvregen. Dan ben je daarmee bezig en je gaat nadenken en verder nadenken. En dan kom je vanzelf tot een oplossing die misschien wel eens het ei van Columbus zou kunnen zijn. Pleert belang Noordwouden en pleert belang de Oosterstreek krijgen een soort klacht naar de drompel. En dat zwaar gaat in de omjouwing voor een soort discussie. Wij vinden dat dus de bewoners van het landelijk gebied buiten de dorpskern van Noordwolde en buiten het gebied van de stelling, dat die de dupe zijn geworden van de ontwikkeling van het plan hier. Hoe dan ik? Er komt wat nice. We zullen zien in wat voor vorm, maar dat er een drempel terugkomt, ja, dat is wel de bedoeling. De wethouder wil dan ik wel zien naar de uitvinding dat de buurt een kwart mooi naar boeten komt.